Karel was. Als een jonge gymnast komt hij er bokkel af. Ja, goedemiddag. Mijn hele familie, zowel van mijn moeders als van mijn vaders kant, is ongelooflijk geteisterd geweest door de oorlog. Mijn Joodse familie zijn 40 mensen in concentratiekampen omgekomen. Mijn grootvader van mijn moeders kant, dus haar vader, in verzet, verraden. Haar broer op de Javazee, enzovoort, enzovoort, enzovoort. En waarom vertel ik dat? Om aan te geven dat ik 4 mei altijd een afschuwelijke dag vond. Want mijn vader die was stil, rookte de ene sigaret naar de andere en zei: jongens, stil. En voor de rest was het klaar. Mijn moeder liep de hele dag te huilen. En gelukkig hadden wij Indonesische buren die een uitermate heerlijke rijsttafel serveerden. Dus ik zorgde dat ik weg was. Een beetje slap, hè? Maar om daar naartoe te komen. Maar ik begreep als kleine jongen ook niet dat het zo verschrikkelijk was geweest. Mijn vader, het is trouwens licht aan het eind van de tunnel, want het wordt niet alleen maar een naar verhaal, is ontsnapt uit Amersfoort. En 2 keer zelfs. De eerste keer werd hij teruggebracht. En Cortella die stond daar in de poort met een grote zweep. En iedereen dacht, nou nu wordt hij doodgeslagen, want iedereen die teruggebracht werd, die gevlucht was geweest, die werd doodgeslagen gewoon. En Cortella vroeg hem van ja, wat kom je doen? En toen sprak mijn vader de historische woorden: het werd tijd dat mijn haar weer geknipt werd. En daar kon Cortella dus niks mee. Dus die zei, ja, weg met die man. Dus door die opmerking heeft mijn vader het overleefd. En de tweede keer is hij werkelijk ontsnapt en ook niet meer teruggekomen. De Jan Kampertprijs had ik bijna gewonnen, want ik had een gedicht ingeleverd over een concentratiekamp. Het gaat eigenlijk over Makarenko, die als laatste de gasovens inging met een Joodse jongen. En ik stel me dan voor wat hij gezegd zou hebben tegen dat kind als hij daar met die ster op de gaskamers in werd gebracht. Daar is ook deze hele bundel naar genoemd, maar die is heel oud, die kunt u niet meer kopen. Ster in het zand. Uit beestenwagens geranseld, de grootvader het kind. O Donna Clara, een zwarte haren sliertend, in roet doorrookte wind. Door hel en dood omsingeld, wees de oude naar de hemel en vertelde traag alsof hij las over zon en sterren en toen hij zelf nog jonger was. Een jong soldaat met doodskopspet dreef de groep naar voren. Het kind greep aan de vaste hand, maar in het vuil geblakerd zand was het zijn ster verloren. In de Bommelerwaard, waar mijn moeder woonde, die kwam dus uit een boerenfamilie, was bijna iedereen gereformeerd. Ik heb mijn hele leven een beetje een rare verhouding tot gereformeerden gehad. Zag ze daar in zwarte kleren naar de kerk gaan. Maar ik heb toch ook wel enorme bewondering voor de manier waarop ze Joodse kinderen en Joodse mensen hebben verborgen in de Tweede Wereldoorlog. Vaak met waterperoxide hun haren hebben geverfd, zodat die niet zwart waren en dan als hun eigen kinderen gewoon aannamen, zodat zij de oorlog konden overleven.
En wat dat betreft zijn het natuurlijk geweldige mensen. Dan moeten ze maar eens een keertje niet op zondag naar de kerk gaan. Maar ja, dat doen ze misschien toch. Zonder namen. In huizen langs smalle wegen waar de zondag stil begon, en de Bijbel open lag op tafel, werd soms een kind een andere naam gegeven. Niet uit heldendom, niet voor applaus, maar omdat er op de deur werd geklopt door angst, door geweten. Een bed werd verschoven, een kast kreeg een geheim, een kelder leerde ademen op het ritme van fluisteren. De kinderen leerden wachten, zonder te vragen hoe lang. Ze leerden lopen zonder geluid, bidden zonder woorden, kijken naar gezichten om te weten of het veilig was. De mensen die hen verborgen, droegen hun geloof niet als vaandel, maar als last die hen rechtop hield. Buiten marcheerde de wereld in laarzen en bevelen. Binnen werd brood gedeeld, melk ingeschonken, een hand op een schouder gelegd. Er waren psalmen die zacht bleven, gordijnen die dichtgingen voor het leven. En ergens tussen vrees en plicht werd een kind bewaard voor de dag waarop het weer zijn eigen naam mocht dragen. En tot slot, geheel in deze middag, deze prachtige middag, Paul, kun je jou trouwens ook een compliment geven dat het zo fantastisch is en jullie voor de mooie herdenking van Helma. Maar wat ik eigenlijk wil zeggen is waarom we onderdrukking nooit mogen accepteren. Omdat een mens niet is geboren om te buigen voor angst. Niet om klein gehouden te worden. Niet om te zwijgen wanneer een stem wordt afgepakt. Onderdrukking begint vaak stil. Met regels die één groep beschermen en de ander laten verdwijnen. Met woorden die vernederen. Met ontkennende blikken waarin ieder leven dezelfde waardigheid heeft. Wie dat accepteert, wendt aan onrecht. Zodat je aan het weer wendt, alsof het vanzelf weer voorbij gaat. Maar onrecht groeit als niemand het tegenhoudt. Het keert zichzelf groter te maken. Harder, kouder, zekerder. We mogen het nooit accepteren. Omdat vrijheid breekbaar is. Omdat alles van waarde weerloos is. Als rechten niet vanzelfsprekend meer zijn. Maar iets dat telkens opnieuw door mensenhanden wordt beschermd. We mogen het nooit accepteren. Omdat er achter elk verboden woord, achter elk gesloten deur, achter elke opgelegde stilte een mens staat die gezien wil worden. Wil leven zonder ketens, zonder vrees. Zwijgen helpt de onderdrukker. Wegkijken maakt ruimte voor meer vernedering, meer uitsluiting, meer schade die generaties lang blijft bestaan. Daarom moeten we blijven spreken. Niet omdat moed altijd groot is, maar omdat zwijgen te duur wordt betaald. Omdat rechtvaardigheid alleen ademhaalt wanneer mensen haar niet verlaten. Een wereld zonder verzet wordt een wereld zonder geweten. En een mens zonder geweten verliest langzaam wat hem mens maakt. Daarom, omdat niemand minder mag worden gemaakt dan hij is. Omdat waardigheid niet verdeeld kan worden. Omdat vrijheid voor de een geen vrijheid is. Als de ander wordt vertrapt. Karel Was